belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Op zondag 30 oktober organiseert Garden Group Fatum de My Garden Group Walk and Run 10K. De start is bij Garden Group Fatum en eindigt bij Parasasa Beach. Loop je dit jaar weer met ons mee? Registreer dan nu via mygardengroup.com en kom op 26, 27 of 28 oktober tussen 5 en 8 uur langs bij Garden Group Fatum om je t-shirt te kopen. Zorg dat je er snel bij bent, want op is op. Wij van Garden Group Fatum zijn blij om je weer te zien. De Extra schrijft vandaag over een wetsvoorstel dat in de maak is voor de gevangenis. In het nieuwe wetsvoorstel moet meer aandacht komen aan onder meer vertegenwoordiging van de gevangenen in een raadgevend orgaan. Doel van de nieuwe wetgeving is om te voorkomen dat het aantal recidivisten op Curaçao afneemt. De rechter heeft gisteren een gevangenisstraf van 12 jaar opgelegd aan de 22-jarige Vaison Martina. De 29-jarige Germel Maria kreeg 2 jaar gevangenisstraf, waarvan 6 voorwaardelijk. Het gaat allemaal om een schietpartij op 20 maart 2022. Die schietpartij vond plaats bij Emporio. Verschillende mensen werden geraakt, maar niemand is overleden. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang of patrãozita. Se você transita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para a visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. De rechter heeft gisteren een man veroordeeld tot 120 dagen gevangenisstraf, waarvan 100 voorwaardelijk. De rechter acht het bewezen dat de 27-jarige man 120 dozen whisky heeft gestolen toen hij bij Mangousa's hypermarket werkte. De dozen whisky hadden een waarde van 45.000 gulden. Minister van Economische Ontwikkeling, Ruilissandro Seintje, wil werk maken van het Nationale Exportplan. Gisteren vond een overhandiging van het plan plaats aan de directeur van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten, de heer Doornbos. Volgens Seintje moet Curaçao hard werken om meer te exporteren om op die manier het bedrijfsleven te laten floreren. Werknemers van het Centraal Bureau voor de Statistiek gaan zaterdag op pad. Doel is om meer dan 35 huishoudens te ondervragen over de arbeidsparticipatie. Het gaat om een groot arbeidsonderzoek dat het CBS houdt voor dit jaar. Op die manier kan een goed beeld worden gekregen over het aantal mensen dat werken op Curaçao en wat de arbeidsomstandigheden zijn en wat betreft de salariëring. Statenlid voor de MFK, Virginio Braun-Bill, zei gisteren tijdens de behandeling van de begroting in de Staten dat minister van Financiën, Javier Silvania, goed werk had verricht. Voor het eerst sinds tijden zien we weer een sluitende begroting. Er is een balans tussen de gewone dienst en de kapitaaldienst, benadrukte Braun-Bill. Hij gaf wel aan dat hij wil dat er meer geld gaat naar de juridische dienst van de overheid. Daar moet nog wel wat meer geld naartoe om op die manier de zaken beter te kunnen regelen binnen de overheid, aldus Braun-Bill. Enkele stranden op Banderbouw waren gisteren enige tijd gesloten vanwege de weersomstandigheden. Dat had te maken met de hoge golven. Dat leverde gevaar op voor de mensen die op het strand waren, maar vooral voor degenen die wilden gaan zwemmen. De stranden mochten dan even gesloten zijn. Het leverde wel mooie plaatjes op. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.